Chers amis, chers collègues, chers délégués, l'année 2020 se termine, comme elle a commencé, largement impactée par les mesures de la COVID-19. Beste vrienden, beste collega's, beste afgevaardigden. 2020 eindigt zoals het begonnen is, namelijk met de beperkingen van COVID-19. Vous êtes nombreux à avoir été impactés par cette crise, parfois directement, parfois par l'intermédiaire d'un proche. Certains d'entre vous ont même dû déplorer le décès d'un proche, d'un parent, sans malheureusement pouvoir lui dire adieu dignement. Velen van u zijn betrokken geraakt, ofwel direct, ofwel indirect, door een ouder of door een familielid. En sommigen onder u hebben zelfs moeten afscheid nemen van een ouder, van een familielid. En dit zonder echt waardig afscheid te hebben kunnen nemen. Dans votre vie professionnelle et dans votre parcours syndical, COVID-19 a aussi largement impacté vos activités. Ja, ook in jullie professioneel leven, in jullie syndicaal leven, heeft COVID-19 een enorme invloed gehad op jullie activiteiten. Et pourtant, vous avez tenu bon. Malgré une autorité politique qui promet beaucoup, mais qui apporte finalement assez peu, malgré une autorité de police qui nous soutient assez peu, et malgré un suivi des dossiers discipline extrêmement pointilleux, vous avez maintenu le cap. Parce que, comme le chantait si bien Freddie Mercury, the show must go on. En nochtans, jullie hebben stand gehouden. Desondanks een politieke overheid die ons niet altijd goed gezind is. Een politieke overheid die heel wat beloften maakt, maar ze niet altijd nakomt. Een politionele overheid die ons niet altijd steunt. Ontelbare tuchtdossiers die dikwijls nog wel een zeer agressieve impact hadden. Maar u heeft stand gehouden. Dat heeft ook zijn reden, denk ik. Om even de woorden van Freddie Mercury te gebruiken. The show must go on. Vous avez su vous adapter à cette crise en utilisant une technologie moderne, numérique, en devant parfois lutter lourdement, insister lourdement auprès des autorités locales. Vous avez fait en sorte que le niveau du SNPS ne soit jamais pris en défaut. À vous toutes et à vous tous qui nous avez maintenu votre confiance, je vous dis merci. U hebt zich moeten aanpassen aan nieuwe technologie. Maar soms hebben wij die ook moeten afdwingen bij de overheden. Maar u heeft er wel altijd voor gezorgd dat het NSPV waardig vertegenwoordigd werd. Aan iedereen die zich sterk gehouden heeft. Aan iedereen die eraan meegewerkt heeft. Aan iedereen die het vertrouwen gehouden heeft. Dank u wel. À vous toutes et tous qui êtes membres de la grande équipe du SNPS. Merci de votre engagement sans faille et bravo. Aan iedereen die deel uitmaakt van deze grote familie van het NSPV. Aan iedereen die zich dit jaar ingezet heeft, die zijn engagement heeft nagekomen. Een engagement zonder weerga. Dank u wel en bravo. En 2021, notre détermination à servir nos affiliés sera plus forte que jamais. Nous nous y engageons. In 2021 zal onze vastberadenheid om onze leden nog beter te dienen sterker zijn dan ooit. Dat is ons engagement. En om te besluiten, let op uw gezondheid en die van uw naasten in deze zware tijd. Wij wensen u eindejaarsfeesten vol geluk en hoop. En alsjeblieft, vergeet nooit onze leuze. Samen sterk.
prettige feesten. Enfin, en ce temps difficile, veillez sur votre santé. Veillez à la santé de vos proches. Nous vous souhaitons des fêtes de fin d'année pleines de bonheur et d'espoir. Mais n'oubliez jamais notre devise, plus fort ensemble.